De toekomst van de Zeeuwse VVV staat op losse schroeven. Het is maandag 11 november, dit is Zeeland Nu. Weinig hoop op redding van de toeristenorganisatie. Bollen planten voor de vrijheid. En 10 jaar Zeeuwse films. Dames en heren, goedenavond. De VVV Zeeland verkeert in zwaar weer en heeft extra geld nodig om te overleven. Maar gemeente en provincie lijken niet bereid om de portemonnee te trekken. Dat zou wel eens de doodsteek voor de organisatie kunnen zijn. VVV Zeeland werkt met 4 pijlers. Info- en inspiratiepunten, een website met het toeristisch aanbod, promotiecampagnes voor Zeeland en het informeren en onderhouden van fiets- en wandelroutes. Vorig jaar bedienden de infopunten 670.000 gasten. Werd de website 3,5 miljoen keer bezocht en betaalden 1441 Zeeuwse ondernemers mee aan de VVV. 53 mensen werken er in dienst en er zijn zo'n 130 vrijwilligers en semi-vrijwilligers. Directeur Erik van der Dobbelsteen trok in juni dit jaar aan de bel, omdat het voortbestaan van de organisatie op de huidige voet niet meer mogelijk was. Er moest geld bij. Dus als je kijkt naar het bedrag wat nodig zal zijn, dan zal dat richting een paar ton gaan. Vanaf die tijd tot nu trok Van den Dobbelsteen naar de Zeeuwse gemeentes toe om het belang van de VVV duidelijk te maken. En hij lanceerde een reddingsplan. Hij gaf aan dat met een eenmalige injectie van 1,1 miljoen en handhaving van de huidige subsidie de VVV weer vooruit kon en meer eigen inkomsten zou binnen gaan halen. Je krijgt er wel wat voor terug, namelijk een digitale transformatie, meer betrokkenheid van ondernemers en een verdienmodel waarmee we zelf in staat zijn om inkomsten te genereren. En wat uiteindelijk een verlaging van de subsidies zou kunnen betekenen. Maar op een enkele gemeente na ziet niemand het plan van de directeur zitten. Zo blijkt uit een verslag van een overleg tussen de Zeeuwse ambtenaren. Ja, we hebben het geld voor andere zaken nodig. In hetzelfde verslag lijkt de VVV niet aan een reorganisatie te ontkomen, waarbij duidelijk rekening wordt gehouden met afscheid van het vooral vaste personeel. In een afslanking vind ik het heel belangrijk dat we goed nadenken hoe kunnen we nou onze medewerkers op een goede manier een plek geven in die veranderende organisatie die voor ons staat. Nou, we hebben daar nog wat tijd voor nodig. 2020 zal daar ongetwijfeld nog voor nodig zijn. Maar dat zijn 2 belangrijke zaken die ik belangrijk vind voor het toekomstige plan. Hoe dan ook lijkt het erop dat de toekomst van VVV Zeeland gepaard zal gaan met ingrijpende keuzes. Bij mij in de studio is verslaggever Pim van den Bergen. Pim, jij hebt die vertrouwelijke stukken dus ingezien over de toekomst van de VVV. En daaruit komt vooral naar voren dat de provincie, gemeente eigenlijk allemaal de boot afhouden als het gaat om een financiële bijdrage. Ja. Hoe komt dat? Ja, die 1,1 miljoen die gevraagd wordt, dat vinden ze te veel. En er is ook twijfel bij het verdienmodel. En ook aan de andere kant, bij het verdienmodel, zit ook een puntje. Want als het wel succesvol is, zijn ze bang voor de objectieve informatieverstrekking. De ondernemers betalen voor die informatie. En ja, wie gaat er dan bepalen wat er wel en wat er niet gezegd wordt? Ja, het komt eigenlijk op neer dat de huidige vorm eigenlijk niet meer houdbaar is. Maar wat zou dat betekenen voor de medewerkers? 53 werken er nu zo'n beetje. Verliezen die dan allemaal hun baan? Reorganisatie, als ik dat tegen jou zeg, wat is dan het eerste waar je aan denkt? Ja, dat mensen hun baan kwijt gaan raken. Nou ja, die inspiratiepunten, die infopunten, zeg maar de winkeltjes van de VVV, daar moet iets gebeuren. Die draaien veel verlies. Dus die zullen of verdwijnen of ze zullen inkrimpen. En ja, dat gaat natuurlijk ten koste van het personeel. Nou goed, dat blijkt nu allemaal uit vertrouwelijke stukken. Wat denk je dat er nu gaat gebeuren? Ja, de provincie heeft de regie naar zich toe getrokken. Die willen nu dus zonder meer een plan aanbrengen. Maar dat hebben ze nog niet gedaan, dus dat weten we ook niet. Eén ding denk ik in ieder geval zeker te weten, is dat wat er ook gebeurt, het erg pijn gaat doen voor de VVV. En jij blijft dat voor ons volgen. Pim, voor nu, dankjewel. Deze tulpenbollen gingen vanmorgen de grond in bij de abdij in Middelburg. De commissaris van de Koning, de burgemeester en leerlingen van verschillende basisscholen gingen aan de slag. De tulpenbollen worden op meerdere plekken in Nederland geplant. Ze staan symbool voor 75 jaar vrijheid. Ik weet dat het heel heftig was en dat er heel veel doden zijn gevallen. En dat we dat nu herdenken om heel veel bloemen te planten. De speciale Freedom Flame Bol moet op 4 en 5 mei volgend jaar overal in bloei staan. In Terneuzen werd ook stilgestaan bij een oorlog, maar dan de Eerste Wereldoorlog. Er werd een bord onthuld voor oorlogsheld Dirk de Witte.
Hij was chauffeur voor de Duitsers, maar ondertussen ook spion voor de Belgen. In dienst van het Belgisch verzet nam hij grote risico's om de Duitse bezetter te verzwakken. Het bord werd onthuld door zijn 83-jarige kleinzoon. Dat vind ik wel mooi dat er aan gedacht is. Dat is nooit, wat hij gedaan heeft, dat is nooit weer stilgestaan. Alleen nu dat dat boek gekomen is dat allemaal weer naar voren getrokken. En daar ben ik wel trots op. En dat boek is De Melksalon van Reineke van Wouwen, die bij het schrijven over haar Zeeuwse familiegeschiedenis ook op dit verhaal van haar oudoom stuitte. Para mim é muito importante estar aqui na Holanda. 6 kansarme jongeren uit Braziliaanse sloppenwijken krijgen deze week een Zeeuwse tour van oud-topjudoka Elisabeth Willeboortse. Ze wil de jongeren motiveren om iets van hun leven te maken. Een reisje hier naartoe met al die nieuwe ervaringen, het leren kennen van de Nederlandse cultuur, het inzicht krijgen in hoe het er nou hier aan toe gaat. Dat geeft zoveel inzichten over hoe het ook anders kan in Nederland. En de Oosterscheldekering is vanavond en morgenavond vanaf 8 uur in beide richtingen afgesloten voor het wegverkeer in verband met een onderhoudsbeurt. Omrijden kan natuurlijk via de Zeelandbrug, maar dat kost dan wel extra reistijd. Voor de 10e keer wordt vanavond de Gouden Zeester uitgereikt aan een jonge Zeeuwse filmmaker in de Filmstars-competitie. De bedenkers van Filmstars waren 10 jaar geleden zelf nog aanstormend talent. 10 jaar geleden stonden ze aan de wieg van Filmstars. En nog steeds zijn het vakbroeders. En we hadden heel erg dat competitiegedeelte, zoals dat ook bij, Idols was. Dus ga maar op de stip staan, ga maar je filmidee pitchen en dan konden we jou meenemen op avontuur. We waren 10 jaar geleden op zoek naar een programma om jonge mensen de kans te geven om een film te maken. En toen is de combinatie ontstaan van een competitie, dus om filmmakers uit te kiezen, en een heel trainingsprogramma om ze te leren die films te maken. Dat was heel erg leuk en we gingen alle kanten op en we bedachten allemaal leuke dingen. En daar heb ik toch wel weer hele leuke herinneringen aan. Ik denk dat het ook goed is om je te realiseren dat de afstand vanaf, als je hier in Zeeland opgroeit, tot film- of kunstacademies en tot de nationale of internationale filmwereld best wel groot is. Dus dat het heel belangrijk is om 10 jaar terug en nu en over 10 jaar om dit soort culturele voorzieningen te hebben, zodat jonge mensen, dat je dat contact tot stand brengt. Meer dan 30 korte films heeft dat inmiddels opgeleverd van jonge Zeeuwse makers. Het is een fantastisch mooi programma waarop we echt trots mogen zijn, omdat het in de rest van Nederland nergens op deze manier wordt gedaan. Niet alle Filmstar-films waren even goed in de loop der jaren, maar er zaten pareltjes tussen. Voor mij is De Pieker van Matthias Hoekman heeft altijd een bijzonder plekje in het hart gehad. De film 2 van Eddie Bimmel, een heel bijzonder project, een science fiction film. En dat het lukt om voor zo weinig productiebudget zo'n ontzettend mooie, gepolijste, toekomstige wereld te scheppen, ja, dat vond ik waanzinnig. IJskoud van Lennart Gosman. Een hele mooie, bewogen, emotionele, kleine film. Ik heb een soort van lijstje van, oké, dit hebben we de afgelopen 10 jaar gedaan. En daar staan echt wel 12, 14 namen van filmmakers, regisseurs, cameramannen die doorgebroken zijn tot de Filmacademie in Brussel of de Filmacademie in Amsterdam of International Film School in Londen. Mede dankzij het Filmstars-traject. Filmstars! Veel bewolking, regen en wind. Aan de kust soms zelfs krachtig. Het was guur vandaag met een graad of 8 als middagtemperatuur. Morgen veel regen, maar lokaal ook onweer en hagel. Gelukkig wel tussen de buien door af en toe de zon. Straks een nieuwe aflevering van onze sporttalkshow De Derde Helft. Jan-Jaap, wat is je gastenlijst? Bij mij aan tafel de man die maar liefst 5 keer hoofdtrainer was van Sparta en nu hoofdopleiding is bij die club, Dolf Rox. Verder aan tafel Benjamin Steenbeek, trainer van BC Vlissingen dat graag wil promoveren. En Leonie Ton, kilometervreter uit Wissekerken die onlangs 246 kilometer liep in Griekenland. Dat straks in De Derde Helft. Maar eerst nog een verslag van het bevrijdingsconcert in Veere in ons evenement van de week. Gevolgd door het uitgebreide weerbericht met Britta van Gent. Ik wens u alvast een fijne maandagavond.